Welkom bij Pelemaas TV. Voorzitter René Poels van Stichting Ontwikkelingssamenwerking Meerlo-Wansum was afgelopen zondag een blij man. Blij, want de acties van de afgelopen 3 jaar hadden gezamenlijk een bedrag van meer dan €78.000 opgebracht. Dat geld is natuurlijk voor het goede doel. Het schoolbusproject in Chennai in India. Het Wereldfestival in Meerlo was weer een groot succes. De afgelopen 3 jaar is de Stichting Ontwikkelingssamenwerking in de weer geweest met het project van papa Steven. Een jaar of 4 geleden zijn papa Steven en ik in gesprek geraakt over hoe krijgen we nou de armste kinderen van India ook naar school toe. We hadden wel een hele grote school, of hebben een hele grote school van zo'n 2500 kansarme kinderen in het dorpje dicht bij Chennai. Maar wij vonden ook dat kinderen die verder weg wonen onderwijs zouden moeten kunnen volgen. Nou, al fantaserend kwamen we erop om een mobiele schoolbus te gaan bouwen. Nou, dat plan hebben we helemaal uitgewerkt, met Wilde Ganzen overlegd. Wilde Ganzen die wilde ons sponsoren. En in diezelfde tijd komt SOS Meerlo-Wansum met een artikel in de krant. Wie wil er een project gaan aanvragen bij ons? Nou, wij hebben toen een aanvraag ingediend. Ik heb toen een mooie PowerPoint gegeven. Mensen waren erg onder de indruk. En toen hebben SOS Meerlo-Wansum heeft toegezegd, wij gaan dat project van jullie sponsoren. De opbrengst van alle acties is dus bestemd voor het onderwijs van de allerarmsten in India. En dat was een flink bedrag, voor een groot deel afkomstig van een kunstproject. 3 jaar vanaf september 2009 is het begonnen met beelden maken en geven aan de kunstenaars. In 2010, begin van het jaar, dat weet je nog wel, toen kwamen de eerste beelden binnen. En toen hebben we besloten, ja, daar moeten we iets mee. Dus we hebben toen een prachtig boek samengesteld. En de eerste expositie was op de kunstmanifestatie in 2010. En toen zijn we aan de reizende expositie begonnen. Het resultaat van al die inspanningen was een bedrag van €43.000. Een nieuw record. En hiervoor werd dan ook tot het laatste moment gelobbyd. Ik vond het heel bijzonder. Ik had van de week de Plus uit Vierlingsbeek en uit Venray aan de telefoon. En die heb ik nog geprobeerd om de laatste boeken te verkopen. Dat zij daar misschien een leuke actie mee zouden kunnen gaan doen. En daar konden ze op dit moment geen beslissing over nemen, maar die zeiden, hoe zit het nou eigenlijk? Wat was het bedrag wat je in gedachten had? Ik zeg, ja, ik kom nog een beetje tekort, wil ik aan de 43.000 komen? En toen hebben zij heel spontaan gezegd, oké, wij ronden het af. Die laatste 625 die je tekort komt, die mag je ons in rekening brengen. En dat komt helemaal goed, want we vinden het een fantastische actie wat jullie gedaan hebben. Maar er waren nog meer acties afgelopen 3 jaar en ook die brachten geld in het laadje. De totaalstand kwam dan ook uit op €78.893. Dat is een bus van ongeveer €100.000, €90.000. Wilde Ganzen die sponsort daar een deeltje van. En SOS Meerlo-Wansum sponsort de hele bus plus de hele inbouw. En dan nog eens een keer 5 jaar, zullen we maar zeggen, onderhoud van de bus. Want dat is ook altijd nodig. Die onderwijsbus is inmiddels al in gebruik genomen. En natuurlijk gaat er een delegatie vanuit Noord-Limburg naartoe om dit met eigen ogen te aanschouwen. Ja, we gaan met 4 leerlingen van het Dendron voor de 3e keer naar India toe. En een van onze doelen is om die bus, die rijdende bus, om die gaan te bezoeken. Met de vraag aan Steven of we dan nog eens een keer opnieuw die opening kunnen doen. En dan met die plaatjes en die filmpjes komen we terug naar Nederland. Dan zullen we zeker aan de mensen van SOS Meerlo-Wansum en van Venray natuurlijk laten zien wat er met die bus gebeurt. En dat er inmiddels al 200 kinderen gebruik maken. Een droom komt dus uit. Maar er was nog een droom die uitkwam. De droom van de dirigent van het Droomkoor dat optrad in de sporthal. Het is gewoon de bedoeling dat wij als dirigenten, wij staan eigenlijk voor de koorzang, proberen zoveel mogelijk mensen bij elkaar op een podium te krijgen. En ja, dat is gelukt. Het is echt gewoon fantastisch om te zien dat mensen zoveel inzet, zoveel vrije tijd toch nog vrij kunnen maken om dit hele project voor te bereiden. En dan staan ze er ook nog 2 dagen achter elkaar. Het is 1 uitvoering, maar daar ben je 2 dagen mee bezig. Echt vol lof. Een en al lof. Heb je wel eens eerder gedaan zo? Nou, niet op deze schaal. Dus, ik heb wel vaker concerten gedaan en ook wel met meerdere koren, maar dit was wel uniek. Hoeveel koren stonden er op het podium? Dat zijn er 14 geweest, van ons alle 3 samen. Ja. Hoeveel personen waren dat? Nou, ik denk bij elkaar opgeteld wel 350. Ja, dat was een heel mooi aantal. We hadden eigenlijk door alle familiedagen gevreesd dat er minder waren, maar het was toch een hele goede opkomst. En die 14 koren kwamen uit heel Noord-Limburg en zelfs Vierlingsbeek.
Er was natuurlijk nog meer Venraaise deelneming aan het festival. Wij staan er met het doel om ons project in San Mateo weer eens een keer in het daglicht te zetten. Wij maken ons hard voor 150 kansarme kinderen. Wij hopen hier weer wat geld te genereren, zodat we door kunnen gaan met de dingen waar we mee bezig zijn in Guatemala. Dus zeker vitaminepreparaten voor alle kinderen. De voortgang van onderwijs, educatie, studiebeurzen en de maaltijd voor de kinderen, want dat is superbelangrijk natuurlijk. Naast de Vrienden van San Mateo de stichting Global Vision. En dat is eigenlijk dus om kansarme vrouwen in India een kans te geven om dus een productiebedrijf mee te starten, zodat ze hun eigen inkomen kunnen verkrijgen. Eind september wordt in Venray door het Mondiaal Platform ook een werelddag georganiseerd. Die wordt gehouden op het Sint-Zeniusplein in Venray en dat is op 30 september. En we hebben een samenwerking met het Kunstencentrum Jeruzalem en met andere organisaties. Hebben we dus artiesten die optreden, een stukje theater, muziek en dans. De organisaties presenteren zich met een kraampje en die geven informatie over projecten en verkopen ze spulletjes. De reanimatie-estafette Limburg vindt op vrijdag 28 september plaats in het Rijnland College in Venray. De estafette is een jaarlijks terugkerend evenement dat in 2012 voor de 7e keer wordt georganiseerd. Het is voor het eerst dat de estafette in Venray plaatsvindt. Een aantal teams van middelbare scholieren met bestuursleden en professionals zullen dan 12 uur lang reanimeren. Daarnaast is er een gezondheidsmarkt en is de Hartstichting te gast. John Niese, voorzitter van de werkgroep Reanimatie Estafette 2012, legt uit dat reanimatie uiterst belangrijk is. Reanimatie is gewoon nodig omdat het levens redt. Als uw buurman u omvalt en u kunt reanimeren, dan is de levenskans van betrokkenen 200% groter als dat niet het geval is. En als een 65 minuten niet gereanimeerd wordt, dan kan ook een dokter, een ambulance, geen redding meer brengen. Dus het is van belang als iemand inderdaad een aanval krijgt, dat op een gegeven moment snel gereanimeerd kan worden. En daardoor kun je dus gewoon levens redden. En het blijkt gewoon als je binnen 2-3 minuten reanimeert, dat de kans dat iemand overleeft 200% groter is dan als je nog een paar minuten wacht. Met de reanimatie-estafette op 28 september wil de werkgroep voornamelijk 2 dingen bereiken. Op de eerste plaats het feit dat wij vinden dat eigenlijk middelbare scholieren moeten leren reanimeren op school. Dan kan op een gegeven moment langzaam maar zeker iedereen in Nederland reanimeren. Het tweede ding wat we heel belangrijk vinden, we hebben in Venray een stichting Hart voor Hart. Die hebben over AED's neergehangen, dat daar mensen bij kunnen komen, die kunnen reanimeren, die AED's kunnen bedienen. En dus gewoon in Venray, op het moment dat iemand in problemen komt, als 112 wordt gebeld, wordt automatisch deze mensen gewaarschuwd uit de wijk waar dat ongeval plaatsvindt. En die kunnen binnen 2-3 minuten bij betrokkenen zijn. Vandaag was de aanloop naar de reanimatie-estafette. Het college, raads- en commissieleden kregen een cursus zodat zij kunnen reanimeren. Op die manier kunnen zij deelnemen aan de estafette en opgenomen worden in het netwerk van Hart voor Hart. Bedankt voor het kijken. Graag tot donderdag bij een nieuwe aflevering van Spang en maandag bij het allereerste Pelama's Journaal.